Applaus voor Ingrid Borger. Ik heb er zin in. Yes. Alright. On the Sunny Side of the Street. Een jazz standard uit 1930. Geschreven door... Wie was ook alweer? Dorothy Fields. En werd gelanceerd in een Broadway show. Maar het flopte helaas. Door heel veel mensen gecoverd. En uiteindelijk die jazz standard geworden. En vanavond doen wij hem. En Louis Armstrong deed hem ook. Dus yeah! Alright!